kijken dan voor poppen? Dit jaar viert Mickey's Magische Jaar. Mama, kijk eens aan. Kijk eens mama, kijk eens aan. Kijk eens mama, kijk eens aan. Ja, kijk je dan? Ja? Mama komt direct thuis. Broer is er al. Ja? Mama? En de groene TV. Gratis voor kids tot en met 6. Bel snel 02 626 8787. Gooitjes in de geen een woord. Nee. Die met Charles? Nee. Vind jij die lekker? Papa, mama, weet je wat gedaan? Heb je veel kijken gedaan? Moet je komen kijken? Ja? Je komt